kan wat betekenen. Ik bedoel, refrein moet een beetje eruit springen, snap je? Gewoon, ja, je moet zeg maar, je kan met een melodie kan je het een beetje overbrengen, maar het kan ook bijvoorbeeld dat je een soort vibe erin brengt, waardoor mensen je voelen, snap je? Dat wil ik een beetje, ja, gewoon zeggen. En zeg maar, het afmixen kan ook kan wat beter. Ik moest wel eerst even zoeken naar je stem moest ik echt, weet nog, ik moest echt zoeken naar je stem. Omdat die beat een beetje je stem ging overheersen. Maar omdat er bepaalde woorden wat ik hoorde bijvoorbeeld moeder, vader, en toen pakte hij mijn aandacht. Want ik dacht, hé, hij gaat iets persoonlijks vertellen. En dat waardeer ik heel erg, dat je persoonlijke ik naar buiten brengt. Take it down, bring it up from down top. You want a good shape, you come run by your top top. You want a good jack, you stand up in your top. Oh, I got a card in my bag. They're following me. I remember the time when I could play outside. Not tell anyone where I go. You're so far away, but I feel you. I wanna be where you are, baby. I wanna be where you are, baby. You're so far away, girl, I feel you need. I wanna be where you are, baby. I wanna be where you are, baby. Yeah. Every time I close my eyes, I see you and me together in a perfect light. What a woman please me to have you by my side, baby. You and I together we go ride. So come take my hand, girl, I know you can. Let's go far away, girl, I feel you need. I wanna be where you are, baby. I wanna be where you are, baby. Let's go far away.